Esa IJzinga die woe wat hij ontdutsen hier op Maat van sterrenkunde. Dat woe inzichtelijk maatje een dealen met een breed publiek. En wij woen graag André Kuiper, die zit in de traditie van Esa IJzinga. En dat zou heel mooi wezen als hij wat hij voen had en zijn ervaringen, als dat dealen wel met een breed publiek en in een taal voor een breed publiek toegankelijk. U werkt natuurlijk in een hele internationale omgeving bij ESA en u komt in contact met NASA-astronauten. Hoe bekend is Esa IJzinga eigenlijk bij de internationale collega's van u? Denk ik niet. Ze kennen wel het Nederlandse geweer, zoals Huygens bijvoorbeeld, Tony van Leeuwenhoek. Afhankelijk van de interesse, want sommige mensen die zijn puur met vliegen bezig en die interesseren zich niet voor geschiedenis of wetenschap zozeer. Maar anderen wel. Een van mijn Amerikaanse collega's kent dat wel. En ik heb natuurlijk ook verteld over het prachtige planetarium hier en Esa IJzinga. Oh, bij die? Oh, oké. Wij moeten nog wel betalen. Ja, is goed. Dit is de kans dat erheen kunnen. Ja, en dat je in Dron riep, want dat is wel heel bijzonder. We zijn er wel blijven heen. Ik vind het wel heel bijzonder. Ja, is die wel voorbereid van de lieten? Ja. Ja, is het daaruit? Hoe is dat die? Nou, ik ben al naar het planetarium geweest. En hij is net hoor, maar ik ben wel heel veel van de planeten te weten gekomen. Dank u wel. Grote eer om hier te zijn. Te veel eer om samen afgebeeld te worden met Esa IJzinga. Dus dat zal me ook niet vaak gebeuren dat ik met zo'n beroemdheid tegelijk word afgebeeld. Die Soyuz is dus heel krap, maar dan kom je zeg maar in het ruimtestation. En dat is een stuk groter. We kwamen aan met kerstavond, dus het was meteen gezellig. En dan moet je even wennen aan het feit dat alles zweeft en dat je collega's dus op hun kop kunnen hangen. Dit is ook leuk. Elektrische schroevendraaier. Als die naar rechts draait en je zet jezelf niet vast, dan ga jij naar links. Dan blijft die schroef gewoon zitten. Dus je moet jezelf vasthouden, want anders draai je de andere kant op. Omdat je gewichtsloos bent. Dit is natuurlijk wel speciaal. Een Nederlander die het met een Russische raket de lucht in gaat, dat is magnifiek. En dan in Dron riep? Ja, ik wist het ik net dat hij een oude band hier met de pastorie van deze parochie. En dat maakt het ik wel uniek nou. Om hem hierbij te brengen dan in connectie met het planetarium. Dus heel leuk betocht.